Wat een prachtige dag, joh. Maar nog altijd is het in de nacht winter en is het door te koud. Van de morgen, ik werd beriep de velden en bij mij zie je het onder de walbeschoeiing in de Balsveert nog altijd in het ijs. En zorg je naar de velden, dan zorgen ze er bruin uit. Ze hebben verlet van warmte en van rein. En wij hebben ik verlet van warmte. En als een zus naar de wind, die helde je het weer aan. En die waren weer matig gewoon vrij krachtig. En dat toch viel het ik altijd nog kouder aan. Maar mensen, na het weekend op vanaf 9 gingen de temperaturen omhoog. Joen en vannacht nog net. Vannacht frost. Min 3 graden zijn gemiddeld op het Vesterloon. 0 of min 1 op de Eiloon. En de wind maakt het volle kouder. Matig gewoon vrij krachtig. Die komt uit het oosten tot noordoosten mee. Monodai, weer flink wat zinnen. Ik wil eens even wat bewolking en de temperaturen monodai om bij de 6 of de 7 graden heen. Koud voor de tijd van dier. En de wind die maakt het nog kouder, matig en krachtig, komt uit oost tot noordoost. In de nacht weer lichte frost. Toonsje, vrijdag en sneeuw. 3 dagen met droeg waar. En op toonsje en vrijdag nog zo'n 5, 6 graden nu daar. Op toonsje een krachtige wind uit het oosten tot noordoosten. En in de nacht nog altijd een aantal graden frost. En dan zeggen we een sneeuw, dan gaat die temperatuur omhoog richting de 8 graden. Hebben in de nacht nog de min 1. Maar vanaf 9 komen de dubbele cijfers. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.